Kikker TV. Afgelopen maandag was er storm afgegeven. Zelfs code rood. Wij van Kikker TV gingen kijken hoe erg het was. Wat vinden jullie nou van de storm? Indrukwekkend kan het zijn. Het is nu al iets minder, maar vanmorgen was het behoorlijk heftig. Mooi. Maar vanmorgen waren wij niet op het strand, dus zo heftig. Nee, ik vind het heerlijk om op het strand te zijn met die storm. Maar het waait hier niet zo hard als in Noord-Nederland. En zijn jullie nou expres een strandwandeling gaan maken omdat het zo hard waait? Ja. Ja, we moeten toch de hond uitlaten natuurlijk. Maar dan gaan we wel juist even hier naartoe om te kijken hoe dat het allemaal erbij staat. En dan hoopten we hoge golven en gewoon inderdaad de wind even voelen. Echt de wind door je haren. Dus altijd heerlijk gevoel. Ja, liefst. Liefst met de wind, tegen de wind in, de andere kant uit en dan met de wind mee terug. Maar vandaag was het net andersom. En vinden jullie de storm nou meevallen of was het erger dan verwacht? Nee, toen we vanmorgen nog hier in huis waren, toen leek het veel erger, was het ook heftiger denk ik. En nu is hij al duidelijk aan het afnemen, maar het heeft toch wel iets. Het hoort echt bij de zee en bij Nederland. Ja, we hebben het wel erger meegemaakt hier, want het viel nu eigenlijk ontzettend mee. Hè? We hebben het wel veel erger meegemaakt. Uiteindelijk wel. Wij van Kikker TV gingen vragen aan de mensen wat milieuvriendelijker was. Een verwarming of een kachel? Het is weer bijna winter en onze vraag aan u is, wat gebruikt u thuis? De kachel of de verwarming? Wij alleen die doekjes zitten onder ons, niet zoveel energie gebruiken, dan is het niet goed voor het milieu. En met warme zaken, met warme jassen. Dus u draagt vooral warme kleren? Ja. Oké. Ja. Bezuinigen. Ja, dat klopt, dat is het beste. Ja. De verwarming of de kachel? En met kachel bedoel je een gaskachel? Nee, we bedoelen een houtkachel. Een houtkachel. Ja, we hebben allebei. We hebben vloerverwarming en we hebben een open haard. Maar die open haard die is alleen maar voor de gezelligheid. Dan kun je alleen een beetje fikkie stoken. En weet u wat milieuvriendelijker is? Ik heb begrepen dat de houtkachel niet zo milieuvriendelijk is. De winter is weer begonnen en mijn vraag aan u is, weet u wat milieuvriendelijker is? De kachel of de verwarming? Nou, zou het dan niet een beetje hetzelfde zijn? De kachel, bedoel je houtkachel of centrale verwarming? De houtkachel en de centrale verwarming. Welke van de twee is milieuvriendelijker? De centrale verwarming. Dat is niet goed, want het is de kachel. Oh, oké. Maar ik zei dat wel, maar wij stoken zelf ook veel hout. Oké. We hebben ook een houtkachel. Oké. Voornamelijk heel veel warme kleding dragen. Ook voor jezelf? Ja. Ja, wat denk je? We staan altijd buiten.
tv. Dat is fout, het is de kachel, ja. Fout? Ja, oei. Ja, foutje dat. En weet u een manier om milieuvriendelijker de winter in te gaan? Je wat dikker aankleden misschien? Ja, dat klopt helemaal. Een houtkachel. En waarom een houtkachel? Omdat hout is gewoon denk ik van de natuur zelf. Dus daarom is hout denk ik het beste. En wat gebruikt u zelf thuis? Ja, elektrisch gewoon. Dus geen hout. Geen hout. En zijn er nog meer dingen hoe je milieubewust de winter in kan gaan? Jaren warme kleden 's avonds. Ik denk dat het beste is. Iedereen zet de kachel over, maar je kan ook gewoon een trui aantrekken. Of bij elkaar een beetje geliefden bij elkaar op de bank zitten dichterbij. Het bedrijf AB Mac gaf een demonstratie over de nieuwe landbouwmachines in Waterland-Kerkje. Wij van Kikker TV gingen meeploegen. Goedemiddag, ik ben Eugène Dellaert van AB Mac Zeeuws-Vlaanderen. We hebben 2 vestigingen in Lamswaarde en Schoondijken. We bevinden hier ons op een velddag in Waterland-Kerkje en daar promoten we al onze nieuwe apparatuur. We hebben Fendt-tractoren meegenomen, een Lemke-apparatuur, de grondbewerking en van Agrometrisch de GPS-apparatuur. We zijn een landbouwmechanisatiebedrijf gespecialiseerd in tractoren, landbouwwerktuigen, spuiten en GPS. Wat voor boeren komen er hier? Het zijn allemaal behoorlijk grote bedrijven, akkerbouwers, veehouders en loonbedrijven. Die komen hier kijken naar de nieuwste technologieën. Dat is zogenaamd de strokenploeg. De strokenploeg is ervoor gemaakt om op hele zware gronden toch goed te kunnen ploegen. En de spuitapparatuur, waarvoor wordt die gebruikt? Meer voor het onkruid te bestrijden. Vooral in de aardappelen en ziektebestrijding, bieten, granen, graszaad, etc. Merkt u nou ook iets dat er een klimaatverandering is? Je zou het kunnen zeggen, maar dat hadden we 30 jaar geleden ook wel eens een slecht najaar. Dus het komt regelmatig terug, het herhaalt gewoon en ik denk niet dat er veel verandert buiten vroeger. En vandaag houdt u een demonstratiedag? Ja, het is vooral om te tonen die nieuwe varubakken te laten zien en de nieuwe ploegen te laten zien met de GPS. Dus eigenlijk moet de klant heel weinig doen, alleen op de trekker zitten. Oké, veel succes. Hartelijk bedankt. Wij van Kikker TV vroegen ons af of mensen een stiekem een verslaving hadden. Hier zijn de antwoorden van deze week.
u een verslaving? Ik denk het wel. Ik heb een paar verslavingen. Onder andere mijn winkel. Mijn winkel is mijn verslaving. Het is mijn werk, maar het is ook mijn verslaving. En ik kijk heel graag televisie. Als ik thuis kom, zet ik de televisie aan en wil ik even weten wat er allemaal gebeurt, wat er op televisie is, het nieuws. Eigenlijk van alles. Verslaving vind ik een groot woord, maar ik vind heel veel dingen leuk om te doen. Knutselen in huis tenminste, alles opknappen, schilderen, dingen in elkaar bouwen en doen, dat vind ik heel leuk om te doen. En van een oude kast weer iets heel nieuws maken. Ik heb best wel veel verslavingen, ja, niet echt verslaving. Ik ben verslaafd aan parfum verzamelen en aan online shoppen, de hele dag op websites kijken. Ik ben verslaafd aan schattige filmpjes kijken van lieve kleine dieren en puppies en zo. It's like you never forget the way it's got to be. It's nobody's concern, cause they don't know how it burns when you're not here with me. Ooh. So write my wrong in the sky, cause I can never deny this feeling. Waarom heeft u die verslavingen? Te veel vrije tijd, denk ik. Hele avonden. Oh, en ook nog series kijken. Gossip Girl op Netflix. Hele dagen door. Achter elkaar. De reddingsboot van Breskens, de Zeemanshoop, is in 2012 al 73 keer uitgevaren voor een reddingsactie. Wij van Kikkie TV gingen de mensen een paar vraagjes hierover stellen. Ik ben Jan Albrechtsen, oud-visserman in Bresjes. Ik ben vandaag op bezoek bij de reddingboot de Zeemanshoop. En mag ik kijken of die reddingboot of dat allemaal reilt en zeilt. Die bemanning van die reddingsboot, dat zijn voornamelijk vrijwilligers. En dat is best bijzonder. Die zijn 7 dagen in de week. En 365 dagen heel belangeloos beschikbaar om uit te varen. We hebben nog een vraaggesprek met Marcel van de Nieuwendijk. En met mevrouw Suzanne Hardonk, en die is van de communicatie. Hoe komt station Breskens aan zo'n mooie reddingsboot? Was dat een schenking misschien? Ja, dat klopt. De reddingboot Zeemanshoop is geschonken door een Joodse familie, de familie Belifante. Die ben in de oorlog met de reddingboot Zeemanshoop vanuit Scheveningen in veiligheid gebracht naar Engeland. En jaren later, toen die mensen terug waren, wilden ze daar eigenlijk wat voor terug doen. En zodoende hebben ze toen contact opgenomen met de KNRM van we willen wat terug doen, het heeft ons leven gered en we willen jullie een reddingsboot schenken met de naam Zeemanshoop. Eigenlijk voor station Scheveningen, die had op dat moment geen boot nodig. Breskens wel, die mensen gingen ermee akkoord en zodoende legde Zeemanshoop op Breskens. Hoe krijgt u de meldingen binnen om uit te varen? Ja, via de kustwacht, via een pager, dus een pieper, net als de brandweer hebt en die piept ons op. Dan bel je de dienstdoende schipper, die belt de kustwacht op en dan hoor je wat er aan de hand is. En hoe is het om betrokken te zijn bij een grote reddingsoperatie bij slecht weer, zoals in december vorig jaar bij de Baltic Ace? Ja, dat is heel bijzonder natuurlijk. Dan worden je schip en bemanning extra op de proef gesteld. Je hoopt daarheen te gaan om mensen te gaan redden. Maar ja, na een tijdje blijkt dat je dus daarheen gaat om dus de mensen nog te vinden. Het belangrijkste is, want ja, er zijn al zoveel uren over. Dan weet je eigenlijk al dat er niemand meer is te redden. Dat je gewoon lichamen mocht gaan bergen. Ja. En dat is best wel heftig. Was er wel brandstofvoorraad genoeg om deel te nemen aan zo'n reddingsactie ver van huis? Ja hoor, de Zeemanshoop heeft 6000 liter brandstof aan boord. En dat is voldoende voor 16 uur volle kracht. 16 uur volle bak. En dat is ongeveer 30 mijl.
Nou, 30 maal 16, dan zit je aan 480 mijl hebben we brandstof voor, dus dat is ruim voldoende. Hoe komen jullie aan jullie geld voor fondsenwerving, om de vaardigheidstraining van de bemanning en de brandstofkosten om die bij elkaar te krijgen? Nou, we zijn volledig afhankelijk van giften en donaties. We krijgen niks van de overheid, we krijgen geen overheidssubsidie. En heel veel mensen geven ons geld doordat ze redder aan wal zijn en ons jaarlijks een donatie geven. En daarmee bekostigen wij ons station. Oké, en ik heb laatst in de krant gelezen dat je een gift kreeg van €2500 van Ronde Tafel van Zeeuws-Vlaanderen. Ja, dat klopt. Zij hebben elk jaar allerlei projecten waarmee ze geld ophalen en dat ze besteden aan goede doelen. En ze vonden ons een heel goed doel omdat wij heel lokaal werken. En wij hadden als optie dat we hebben een paar nieuwe mensen bij ons en die moeten ook een opleiding hebben. Ja. En de eerste jaar een opleiding voor nieuwe opstapper, dat kost bij ons ongeveer €2500. En dat hebben zij nu voor ons bekostigd, dus dat is heel mooi. Oké, en gebeurt dat allemaal in Nederland, die opleiding, of moet je bijvoorbeeld ook naar buitenland toe? Nou, het eerste jaar de opleiding is gewoon in Nederland. Dat gebeurt gewoon merendeel bij ons op het station. Of extern, maar dan wel ergens in Nederland, bijvoorbeeld voor je vaarbewijs, dat soort zaken. Ja. En allerlei andere trainingen. Als iemand bij ons 3 jaar aankomend opstapper is, dan hebben we een externe training in Schotland. Waar ze dan naartoe gaan en waar eigenlijk nog alles eens een keer heel goed doorgenomen wordt. En ook een teambuilding wordt gewerkt. En allerlei zware trainingen met helikopters en reddingboten bijkomt. Dus er is altijd veel geld nodig voor de bemanning in een goede conditie te houden, de reddingboot in een goede conditie te houden. Dus er moeten meer redders aan de wal komen, dacht ik. Ja, eigenlijk wel. Als we kijken naar de KNRM als geheel en hoeveel geld wij binnenkrijgen, komen wij op dit moment tekort. Als je kijkt van een station als Bresjes, dat heeft aan exploitatiekosten per jaar ongeveer €100.000. Daarvan is €25.000 diesel. Dus ja, reken maar uit. Dus er moet aardig wat geld binnenkomen om dat gedekt te krijgen. Dus we zijn ook altijd heel actief met fondsenwerving, ook lokaal en landelijk. Kiki TV was op bezoek bij de reddingboot Zeemanshoop in Bresjes. En, hoe is dat bij jullie? Bij jullie een redder aan de wal? Maar redders aan de wal die bij hard nodig in de toekomst om de reddingboot in de vaart te houden in Bresjes. Wij van Kiki TV hebben iets nieuws. Elke week krijgt een jonge reporter een kidscam mee. Dit is het eerste filmpje van Jesper. Hallo, ik ga met Kiki TV Kidscamera de wedstrijd Oostbrug tegen Westdorp filmen. We gaan kijken wat er is van gemaakt. Hallo, wat vind je van de wedstrijd? Redelijk. Wie is er aan het winnen? Ria. Met hoeveel? Dat heb ik niet bijgehouden.
donderdag was Halloween. Wij gingen de straat op aan de mensen te vragen of ze Halloween vierden. Het is vandaag alweer Halloween. Doet u zelf aan Halloween? Nee, doe ik niet aan mee. Nee, ik heb het nooit gedaan en ik vind het eigenlijk helemaal niks. En waarom niet? Ik vind het eng en ik vind het nergens voor nodig. Het is vandaag Halloween. Doe je zelf aan Halloween? Nee, eigenlijk niet. We verkopen wel de spulletjes hier in Marskramer en het wordt ook redelijk goed verkocht. Alleen ik zelf vier geen Halloween. En waarom vier je geen Halloween? Ja, waarom? Ik vind het niet echt belangrijk. Ik heb het 1 keer gedaan toen ik 14 was, langs de deur geweest. Maar voor de rest hou ik me er niet zoveel mee bezig. Carnaval vind ik veel leuker. Viert u Halloween? Nee, ik vier geen Halloween. Waarom niet? Ik heb er nog nooit bij stilgestaan om dat te vieren. Dus. En zijn er misschien mensen in de buurt bij u die wel Halloween vieren? Jawel. Ik woon zelf in Biervliet. En daar is Halloween wordt altijd gevierd. Er was afgelopen zaterdag een heel festijn van de basisschool. Dus alle kinderen mochten daar verkleed als alles wat bij Halloween hoort. Spoken, spinnen, noem maar op. En zij moesten ook met pompoenen en noem maar op allerlei leuke dingen maken. En daarna was er nog 's avonds een optocht. Dus dan trokken ze door de straten van Biervliet. Dus dat was wel heel leuk. De stelling van deze week is: wij vinden de markt duurder dan de winkels. De jonge reporters van Kikker TV gingen op onderzoek uit. De stelling van deze week is: wij vinden de markt duurder dan de winkel. Wat vindt u daarvan? Daar ben ik het niet helemaal mee eens. Dat hangt namelijk van de winkel af. Als je bij hele goedkope winkels boodschappen doet, dan is de markt wellicht duurder. Maar als je bij normale winkels of iets duurdere winkels boodschappen doet, dan is de markt goedkoper. En wat vindt u daarvan? Ik ben het volledig met de vorige spreker eens. Oké. Vroeger zei ze dus dat dus op de markt een gulden een daalder waard was. Daalders zijn er niet meer, net zoals meneer ook zei daar straks. Maar dat zei ze vroeger, dat de markt, daarop dachten ze te mogen concluderen dat de markt altijd goedkoper was. Dat was een gulden een daalder waard. De kirkenstelling van deze week is: wij vinden de markt duurder dan de winkel. Wat vindt u daarvan? Ja, dat klopt wel. Want ik hou hier elke woensdag een lumpia en in de winkel kost die wel meer dan €1. Nou, dat vind ik jammer dat jullie dat vinden. Want je zou eigenlijk eens een vergelijk moeten gaan maken. Is dat wel zo? Ik denk namelijk niet. Ik denk dat er op de markt een hele goede kwaliteit te krijgen is op het moment. En dat er in de winkel heel erg goedkoop moet zijn, omdat daar met hele dure huurprijzen zitten en mensen gelokt moeten worden. En de markt is dat niet zo. Mensen hoeven niet gelokt te worden, die weten dat de kwaliteit goed is. Dus ik ben het niet met je stelling eens. Dit was Kikker TV. Bedankt voor het kijken. Tot volgende week.